Go Marius. Bischofen van Mars en Garden en mij aangerend hier een paar dingen te wijzen. Dit is wat we van Mars geplakken hadden. Welke John had ik 5 weken wat geplakken. Gurken had ik vandaag gelijk 2-3 zoveel geplakken als dit, maar dan kan je de lijken dat uit te eten. En ook dan hebben we het eerste mal en dan de hele kerps die doen ook fijn. Zo daar aan Janne ziet, toen hadden we een frasje opgesteld zum Schoten merken. We hadden nog een deel om Garden te doen. Dit, want ze werd hier veel de oude kamsnee daaruit. Door een merken er wat onder zaten. Deze bloem, deze smaak. En dan hebben we hier gurken en okra. En op Jan en de kerps jankert me hier te wezen. Dit zijn de gele kerps. We duiden door pools aan hier. Dan is het tot een hechtbing. En dat het helpt dat er niet zo licht in de kerpsknieper spiek komt. Toen ja, hebben we dat zo en dat duidt om het helpen. Deze gurken hier, die doen hier nabranden. Die doen op fijn draaien. En deze sippelen hier, dat weer een deel wat ik Luther zaten duid. Dit zijn nou onder zaad, dit zijn lang deelje en middeldeelje. En die zijn niet voor deze jeentje één, dat ik wil het proeven. Nu kijk maar, die vangen wel om sippelen te wassen. Die zitten, die worden wat down. Ik vrij me door toe. En dan hier zijn bij de tomatoes. Bij de bakkeljan. Hier wil ik hem verpiezen. Dit wat we hier opgesteld hebben, dit gaat wassen en oosten. Ik sta hier nu ganz aan de oostelijke. Dit is de zuidelijke kant. Hier hebben we dat scheidgekwatseld weer afbrengen. In de zon dat hier de zomer aan mijn bed van zuiden schien. Heute van zuiden schien. En over hier zo aan deze zijde, aan de oostelijke zijde, is de hoogste part vandaag als hier schoon. En deze planten hier, die zijn ganz vol tomatoes. Er zijn zo veel aan. Zo veel tomatoes zijn hier alleweg aan. En hier zijn al niet zoveel. Dus er zit nog een. En hier zijn al meest kleine. Deze hebben we een beetje meer. Dit is een andere soort, deze stuur. De stuur die kleiner blijven. En daar hebben we nog een schoof tomatoes. Dus zijn ook nog meer aan. Dus zijn een paar stukjes aan. En nu ga ik weer aan de wassende kant. Hier zijn ja schoten naar de hoogste part van de dag. Er is nog een aan. En dat is gelijk de laatste hier. Hier is deze stuur heeft kleine. En die zit veel kleiner. Deze stuur heeft kleine. Deze stuur heeft kleine. Deze heeft een duil bleeksel. Zal maar zijn is er nu wel wat aanzaten. Maar ik bedoel dat ik de bleeksel wat alle afvalt. Te heet. Deze stuur zit heb zo krank en ik krijg het meeste zon zien. Deze heeft kleine. Dus eine. En die zijn nu nog maar naten. We hebben een paar kleine deel gehad dat heeft gehaald. Maar er waren wat oorzaat zijn. Dit is ook een natte stuur. En dan hier nu ga ik weer aan de oosten. Hier zou je al waren, dus dan waren veel meer. Deze sturen hebben veel meer tomatoes. Dus een kleine cluster. Ik zie dat er zo in kan. Vielleicht niet. En deze stuur heeft ook wat meer. En dan wie wieder ik hier aankom, zoveel meer zijn te ongezaad. Deze stuur heeft een deel. Zo, ik kan het zijn dat dit schoten wat we hier merken, kan het een halve Unterschied gemerkt. Dat is niet voor alle jenen überall. Aber für uns jenen, für das heute als das nodig, dass wir uns Planten schoten geben für das heutige Part von den Tag.